BAM heeft bij vandaag aangekondigd dat ze niet meer door zullen gaan met mevrouw Mensen. Mevrouw Mensen was de CFO bij BAM. Die zit er al sinds 2012. En ik moet zeggen, in deze periode zijn er toch wel heel veel winstwaarschuwingen geweest op basis van projecten die tegen te lage marge zijn aangenomen en waarbij de risico's uiteindelijk te groot bleken. En uiteindelijk heeft zij toch haar handtekening onder deze contracten gezet. Dus het zal ook niet voor veel beleggers als een verbazing komen dat zij wordt geslachtofferd. Opvallend genoeg, als je gaat kijken naar de aantal vrouwelijke CEO's, CFO's in de AEX-bedrijven, zou dat per vandaag toevallig net zijn gestegen, omdat bij Intertrust er een vrouwelijke CEO komt, mevrouw Stephanie Miller. Maar ja, met het vertrek van de CFO van BAM gaat het ook gelijk weer eentje naar beneden. Ik ben heel benieuwd waar BAM mee op de prop gaat komen als nieuwe CFO. En dat zal toch wel de koers van BAM voor de lange termijn gaan bepalen.